En welkom weer bij deze nieuwe vlog. Ik ga even mijn haar uit de knot halen. Ik heb vanmorgen gesport. Zo, wat een bos. Wat ik ga doen is, ik ga jullie meenemen eigenlijk in mijn microdosering truffels, Magic Truffels. Ik heb ze ongeveer een uur geleden denk ik ingenomen en ik begin nu al wat te merken. En ik ga jullie dus lekker meenemen in deze vlog wat het doet met mij, wat ik voel, wat ik ervaar. Ja, alles erop en eraan voor mocht je dit eventueel zelf ook een keer willen doen, proberen, noem het maar op. Dit zijn ze die ik heb gekocht. En zoals je ziet neem je ze dus één keer in de drie dagen. Dit is hoe het eruit ziet en hoe je het dus binnenkrijgt. Zoals je ziet is dit de tweede keer dat ik het inneem. En dan doe je het dus om de drie dagen. Dus een dag wel, een dag na effect en dan een dag niet en dan weer een dag de microdosering. Het zit zo verpakt. Ik maak iedere keer dit los en dan haal ik ze eruit. Op die manier zorg ik er ook voor dat de rest vacuüm blijft, want ik las in de reviews dat daar best wel problemen mee waren. Dat als je er blijkbaar eentje uit de verpakking haalde, dat het dan dan gelijk bij de rest ook de verpakking open ging. Even kijken of ik nog kan terugvinden hierop welke het zijn. Nee, zie ik er zo niet op staan. Dus dat ga ik even in de beschrijving zetten voor jullie. Dit is hoe ze eruit zien. Hier zie je wat blauwig. En dat is dan ook de psilocybine. De werkzame stof die erin zit. Alles wat anders doet laten ervaren. De smaak is eigenlijk dit zijn paddenstoelen zeg maar. Maar de smaak is eigenlijk een beetje verschillend. Want deze smaak bijvoorbeeld vind ik heel erg naar noten. Een echte notensmaak. Een beetje walnotenachtig. Ik heb ook wel eens andere paddo's op. En die smaakte echt heel erg naar gewoon champignons. Heel aards, heel grond. Deze smaken echt naar noten. Ik ben net boodschappen wezen doen en ik heb gelijk wat drinken gekocht. Want wat ik echt merk is dat ik gigantische cravings krijg naar suiker. Echt heel specifiek naar suiker. Waarom? Ik heb geen idee. Maar daar heb ik echt heel veel behoefte aan. En ik was net buiten en toen dacht ik... Ik had eigenlijk op de planning vandaag dat ik nog een andere video wilde filmen. Dus met het canvas om een moodboard te maken. En nu denk ik, nee, ik wil naar buiten. Ik moet weg. Ik moet eruit. Dus dat gaan we doen. Ik voel me echt heel wazig vooral. Wazig en heel erg in mijn eigen wereldje. Wellicht kom ik voor jullie nog wel redelijk normaal over of zo. Of dat idee heb ik. Geen idee of ik normaal overkom. Maar ik voel me echt in mijn hoofd super wazig. Ik heb echt geen idee. Letterlijk voor mijn gevoel geen idee wat ik aan het doen ben. Dus we gaan gewoon lekker wandelen en ik neem jullie mee. Even jongens, wat is de vloer hier schoon. Dat valt me echt op. Het ziet er echt super gelikt uit. Oké, echt super grappig dit. Want normaal ben ik best wel bezig met enigszins nog wat mensen van me zullen denken of zo. Weet je wel, met onzekerheden. Of dat je toch ergens die stemmetjes in je hoofd hoort van als je bijvoorbeeld iets doet wat niet enigszins normaal is. Zoals een vlogcamera vasthouden of zo. Vind een oorbel op de grond. Zonde, kijk nou.
Wacht, ik ga hem hier neerleggen. Misschien dat iemand hem nog mist en dan terug gaat kijken. Zo. Anders pakken de extras hem, vrees ik, want hij glimt zo. Maar ik was aan het vertellen over... Oh ja, meningen van anderen. Dat je echt nergens niet echt iets omgeeft of zo. Zo voelt het heel erg. Dus ik loop nu hier en het is nu lekker rustig. Maar stel, er zouden mensen om me heen zijn. Doet me dat ook helemaal niks. Terwijl ik voorheen nog wel eens zenuwachtig daarvan zou kunnen worden of zo. Of zou kunnen denken, oh wacht, ik stop wel even met filmen, want bla bla bla. Dat heb ik echt helemaal niet nu. En dat was grappig. Dat had ik de eerste keer ook. Vooral dag 2 heel erg. Mega een gevoel van zelfvertrouwen. Een gevoel van, ik ben helemaal, echt helemaal, helemaal... Helemaal oké met wie ik ben en ja, hoe ik me voel. Ik ben echt mega, dit klinkt echt fucking raar waarschijnlijk. Ik ben echt zo gefascineerd door mijn schaduw. Dat ik echt denk, wat doet die tweede persoon daar? Wat... Ik weet dat... Het voelt alsof het de tweede persoon is. Dat is echt raar. Het voelt echt heel raar. Ja. Dat is trouwens ook echt een dingetje. Tijd. Ik heb echt geen idee... hoe laat het is... Hoe lang ik al aan het lopen ben. Nu als er niemand om mij heen is, kan ik heel erg het gevoel hebben zo van... Ik ben alleen op de wereld. Er is helemaal niemand. Wat ik ergens ook wel een heel lekker gevoel vind. Maar ja, ik denk dat dat gedurende deze... Het is geen trip, maar gedurende deze dosering wel heel erg centraal staat. De rebel in mij. De... Ik wil het alleen doen. Ik wil het zelf doen. Laat me met rust. Ik wil zelf alles onderzoeken, ontdekken. Noem het maar op. Dus ik merkte toen straks heel erg dat mijn vriend mij met van alles wou helpen. En ik zat daar helemaal niet op te wachten. Ik werd daar helemaal super chagrijnig van. Omdat ik dacht, laat me nou maar zelf doen. En laat me nou maar met rust. En dat merk ik wel heel erg. Als ik dat in heb genomen, dan... Kun je mij het beste gewoon lekker met rust laten. Niet te veel op mijn lip gaan zitten. Omdat je... Waarschijnlijk is hij gewoon nieuwsgierig. En wil hij gewoon... is hij benieuwd wat het met mij doet. Stukje beschermdheid. Ja, wat ik heel erg ook terugzie van... wat hij doet, zeg maar. En wat mijn vader ook altijd deed. En ik merk heel erg de drang om me daaruit los te wringen. Om echt zoiets te hebben van, nee, ik wil het gewoon zelf doen. En ik heb dat niet nodig. Ik kan het zelf. En ja, dat maakt me dan echt een beetje chagrijnig. Wat gebeurt daar nou weer? Volgens mij is iemand een beetje boos op de hond of zo. Heel raar. Oh, dat wil ik trouwens ook nog vertellen. Tijdens de eerste keer was ik echt mega erg, zat ik mega erg op de praatstoel. Wilde ik alleen maar praten. En was ik echt super erg opgewekt en energiek ook. Want ik was die dag helemaal niet zo energiek. En toen ineens was ik behoorlijk energiek. Nu heb ik ook echt geen idee hoe lang ik nu alweer heb gepraat. Dus dat wordt leuk met de vlog terugkijken en bewerken. Maar ja, het kan dus iedere keer anders zijn. Iedere keer... Ik moet ook echt heel te blijven nadenken. Wat wil ik zeggen?
Omdat het anders echt waarschijnlijk een dikke vette weerwar van woordenbrei wordt. Gewoon letterlijk. Omdat ik, mijn hersenen gaan zo snel nu. Dat is echt heel raar. Die gaan voor mijn gevoel veel sneller dan normaal. En daardoor kan ik heel moeilijk... Het een beestje op mijn hand. Heel moeilijk bij hetgeen blijven wat ik wil zeggen. Ja, dat dus. Maar, even terugkomend, iedere keer kan je dus als anders ervaren. Ik vind trouwens, dit is een microdosering en ik vind dit al best heftig hoor. Dat ik echt, ik weet niet of je hiermee echt zou kunnen werken op de werkvloer met veel mensen om je heen, zeg maar. Ik denk niet dat dat, nee. Ik zou de hele tijd waarschijnlijk moeten lachen om mensen en ja, mensen zien er toch net iets anders uit ofzo als je dit hebt gebruikt of ingenomen dan... Ik weet niet, het gezicht van mensen is ineens anders of zo. Ik weet het niet. Nou, het zal ook allemaal wel. Oké, ik had even net echt een super mooi inzicht. Ik zei hoi tegen iemand die voorbij kwam lopen en ik voelde me een beetje ongemakkelijk. Dat ik dacht van ja, volgens mij ben ik echt zwaar. Of ja, voor mijn gevoel echt best. Nee, dat is niet waar. Ik ben niet zwaar aan het trippen, maar ik ben wel dat ik echt denk, weet je wel. En en toen dacht ik, dadelijk ziet die vent dat. Niet dat het mij iets uitmaakt, maar toen, ik voelde me er een beetje ongemakkelijk bij. En toen dacht ik het volgende. Toen dacht ik, ja maar who cares? Die vent kent mij niet eens. Die vent heeft mij nog nooit gezien. En ik kan me best wel vaak bij mensen die ik nog nooit eerder heb gezien ongemakkelijk voelen. En nu denk ik heel erg van, maar hoezo voel ik mij ongemakkelijk bij mensen die ik nog nooit gezien heb? Die mensen kennen mij helemaal niet, dus die weten helemaal niet hoe ik normaal ben, zeg maar. Dus, dat, snap je? Er is geen standaard, er is geen begin. Ja, hoe leg ik dat uit? Er is geen... Ja, geen... Die weten niet anders, om het zomaar te zeggen, dus... Hoef je daar eigenlijk ook helemaal niet ongemakkelijk bij te voelen, want die mensen weten gewoon helemaal niet hoe jij bent en wie jij bent. Dus die weten gewoon niet beter. Oeh, zal ik dit pad in gaan? Ik ga dit pad in. Dit ziet er als een leuk pad uit. Oh, wacht. Ik wil wel dat pad. Dit pad gaat nergens heen. Dit gaat volgens mij een woonwijk in. Oh ja, en nog iets normaal. Nog iets. Ik heb geen idee hoe lang ik al aan het praten ben. Normaal voel ik me echt heel erg best wel bekeken, zeg maar. Door mensen dat ze vaak naar mij kijken of zo. En dan voel ik me dus bekeken. Maar nu heb ik dat echt totaal niet. Sterker nog, ik voel me gewoon alsof ik ingeblend ben met de natuur. Alsof ik buiten de mensen sta, zeg maar. Alsof ik... alsof ik onzichtbaar ben. Alsof ik gewoon niet gezien word. Eerder niet gezien word dan wel gezien word. Ik heb al een paar keer gehad dat mensen me bijna omver liepen. Dat ik dacht, jullie zien mij toch wel. Deze boom, jongens, lijkt toch net op een hand. Hoe gaaf. Een soort troon. Inmiddels ben ik thuis en heb ik besloten dat ik morgen het moodboard ga maken en daar een video van ga opnemen. Want ik voel me gewoon op dit moment gewoon echt te wazig daarvoor. Ik voel me qua gevoel heel erg gestuurd, zeg maar. Gestuurd qua interne dingen die nog die spelen of zo. Ik ga nu gewoon lekker lezen of lekker tv kijken. Ik had eigenlijk met een vriendin afgesproken. Nou, wat ben ik blij dat ik dat een weekje verplaatst heb. Want echt, ik merk heel erg, de eerste dag is echt een beetje, ja, kijken hoe het valt, zeg maar. Daarom heb ik de allereerste keer ook in het weekend gedaan om te kijken hoe dat viel. En nou werk ik in principe gewoon altijd alleen en thuis. Dus dat, ja, ik heb niet zoveel te maken met andere mensen. Maar
Ik zou nu ook niet graag in een groep mensen willen zijn. Ik voel me gewoon heel sloom, traag. Of ja, niet sloom en traag. Ik voel me heel alsof alles heel snel gaat. Maar ik ben echt, ik loop echt super traag volgens mij. Want iedereen haalde mij in onderweg. En ja, ik merk ook dat iedereen heel gehaast voelt voor mij. Heel erg opgejaagd. En dat ik daar echt helemaal niks mee kan. En dat ik alleen maar denk van, oh, wat zijn we toch allemaal druk. Oh, dat gevoel had ik heel erg onderweg. Wat is iedereen druk? Druk met druk zijn. Gewoon druk met van alles. Creëren, druk met, nee, niet eens creëren. Gewoon overal druk mee. Met creëren, met zijn, met, ik weet niet wat mensen eigenlijk aan het doen zijn. Gewoon druk. En ja, dat ik echt heel erg in ieder geval behoefte nu heb aan rust en terugtrekken, comfort. Dus dat ga ik nu lekker doen. En goedemorgen, het is vandaag dag 2 van de microdosering. Even mijn theezakje meteen aan het halen. Kijk wat erop staat, vind ik altijd leuk om te lezen. Love has no fear and no vengeance. Volgens mij spreekt dat goed uit, ja. Mooi tekst. Ik weet alleen even niet wat vengeance betekent. Ik vind dag 2 altijd het lekkerst van de microdosering. Omdat ik me dan heel relaxed voel, ontspannen voel. Alle gevoelens zijn eigenlijk extra sterk aanwezig gedurende deze dosering. Ik kom ook 10 keer beter uit mijn woorden van me op. Dus dat ik beter op bepaalde woorden kan komen. Beter zinnen kan maken. Meer de tijd ook neem om zinnen te maken. Dus het doet echt heel veel eigenlijk met me. En nu voel ik me zo kalm, zo gegrond, zo zelfverzekerd. Nu ook. Soms dan kan ik wel eens voor de camera zitten en dat ik denk van, dat ik ergens nog twijfel. Van, wil iemand dit wel zien? Of zou dit goed vallen? En nou denk ik, nee, ik doe dit gewoon voor mezelf. Ik ben hier helemaal content mee. Ik ben hier blij mee. En ja, leuk als andere mensen dit ook leuk vinden. Vinden andere mensen dit niet leuk? Nou ja, genoeg anders op YouTube te vinden. Dus ja, ik voel me heel erg krachtig voornamelijk. Heel, heel zelfverzekerd. En alles is goed. Dat gevoel heel sterk. Dat is echt heel erg prettig en fijn. Dat heb ik ook echt met name op de tweede dag. De eerste dag is dat nog niet zo sterk aanwezig. Maar dat is voornamelijk dus de tweede dag heel sterk aanwezig. Dat ik me echt heel erg empowered voel. Heel erg, ja, krachtig voel. Gewoon van, ik mag er zijn. En dat tot echt, tot diep in iedere vezel van mijn lichaam. Dat voelt echt zo fijn en zo lekker. Verder heb ik op de tweede dag eigenlijk, ja, merk ik er helemaal niet zoveel meer van. Het is meer het gevoel heel erg wat ik op de tweede dag merk. Dus visueel is alles weer zoals het anders ook is. Gevoelsmatig heb je een hele lekkere nasleep. Magic mushrooms die ik heb ingenomen of die ik gebruik zijn van de soort Mexicana. Je hebt namelijk verschillende soorten. Doe ook echt eventjes research naar welke soort jij zou willen. Er staan vaak bij, als je het wil bestellen, staat een
verschillende, graderingen. Of het je heel erg creatief maakt, of het je heel erg visueel laat ervaren, zeg maar. Dus er staan echt heel veel dingen op bij iedere paddo-soort, om het zo maar te zeggen, wat het doet en hoe sterk het ook is. Deze die ik nou heb is gemiddeld. Dus die staat er vooral om bekend dat hij je creatief maakt. En daarnaast dat hij je een euforisch gevoel geeft. Dus echt een prettig gevoel. En dat is het eigenlijk. Nou vind ik hem best sterk. Ik ervaar visueel ook. Ik heb geen hallucinaties. Maar ik zie wel echt dat visueel gewoon de lettertjes gaan zweven. Om het zo maar te zeggen. Mijn vriend ervaart dat ook zo. Die wilde dat ook graag proberen. Dus die heeft vandaag weer een dosering ingenomen. En ja, die ervaart toch ook wel inderdaad dat lettertjes wat gaan zweven. Verder doet het bij hem echt aanzienlijk minder als bij mij. Dat sowieso. Dus het is ook echt per persoon heel erg verschillend wat het doet. Zo krijg ik bijvoorbeeld, als ik het net heb ingenomen, krijg ik heel erg mijn kaken lijken op slot te gaan staan. Dus heel erg klemmende kaken. En dat duurt dan heel even, een half uurtje, uurtje en daarna is het weg. Maar ik merk het wel, met name dat ik dus echt mijn kaak heel erg wil gaan bewegen, zeg maar. Ik zei ook tegen mijn vriend, nou snap ik al die mensen die wel eens drugs op hebben en dus met die kaken zo raar gaan doen. Ik heb dat gevoel ook, alsof mijn kaak op slot slaat. Dus je wil mijn kaak dan heel zwaar worden, dus je wil echt die beweging gaan maken, zeg maar. Kijk dus echt, doe gewoon echt even goed research voordat je eraan begint. Doe het ook niet zomaar, weet je van jezelf dat je gevoelig bent voor bijvoorbeeld psychoses of zoiets. Dan wil ik het echt niet aanraden, sowieso. Het is je eigen verantwoording natuurlijk als je het gaat doen. Jij weet zelf of het iets wel is voor jou of iets niet is voor jou. En als jouw gevoel daar de hele tijd heel erg naar neigt en je het overal ziet terugkomen, kan ik me inderdaad voorstellen dat je denkt, oké, ik ga het doen. Maar als jouw gevoel inderdaad hierbij al zegt van, nee, raar, nou noem het allemaal maar op, doe het gewoon niet. Doe het alleen voor jezelf als je het wil doen en niet voor een ander of omdat je het per se ook wil proberen of nou noem het maar op. Je gevoel is echt leidend, zeg ik altijd. Ja, ik ga denk ik de video ook afronden. Ik kan jullie nog wel meenemen vandaag. Maar dit gevoel wat ik nu heb verteld aan jullie, dat houdt eigenlijk de hele dag aan. Verder de tweede dag, ja, er gebeurt niet echt iets heel raars nog. De eerste dag bestaat heel erg met name uit meer golven. Dus je voelt echt het opkomen en dan ebt het weer wat weg. En dan voel je het weer opkomen en dan ebt het weer wat weg. En de tweede dag is heel stabiel. Je hebt dus... Ik in dit geval heb dus continu het gevoel van zelfverzekerdheid, van me goed voelen, van kalmte, rust, kracht, dat heel erg. En de eerste dag is voor mij heel erg wisselend, maar ook met name staat dan heel erg centraal voor mij dat ik in mijn eigen cocon wil zijn. Dus dat ik zelf even wil... tot mezelf wil komen. Goed, ik hoop dat je er iets aan gehad hebt aan deze video. Ik hoop dat ik je wat meer heb kunnen vertellen of meer informatie heb kunnen geven over wat het dus met mij doet. Het is dus echt per persoon afhankelijk wat het met je doet. En ga echt op onderzoek uit voordat je het zelf ook gaat doen, zou ik zeggen. Dan wil ik je bij deze super erg bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je hem nou leuk en informatief? Doe dan een duimpje omhoog. Abonneer je eventueel op mijn YouTube kanaal voor meer spirituele lifestyle mindset video's. En dan zie ik je heel graag weer volgende week donderdag om 4 uur terug bij een nieuwe video. Bye bye!